Welkom allemaal en wat fijn dat jullie kijken naar deze webinar van het Platform voor Informatiebeveiliging. Vandaag gaan we het hebben over houding, gedrag en psychologie. En daarvoor hebben we twee leuke sprekers gevonden die daar meer over willen vertellen. Naast mij staat Inge Wetser van Secura. Zij is gepromoveerd psychologe en gaat meer vertellen over de menselijke kant van informatiebeveiliging. Vaak hebben we toch wat technischere sessies en we vinden het vooral belangrijk om nu ook de menselijke kant te benadrukken. Na Inge gaat Melvin Kroersma van Behave jullie meer vertellen over het creëren van een security awareness aanpak en gedrag te verbeteren. Voor de kijkers die nieuw zijn, we nemen dit coronaproef op in een studio met een grote plexiglas flap tussen ons. De PE-punten die krijg je na de sessie toegestuurd per e-mail. En ik wens jullie veel kijkplezier met Inge. Het grootste probleem van cybersecurity zit tussen de stoel en het toetsenbord. Dit is een statement dat je heel vaak hoort in de wereld van cybersecurity, maar het is een statement dat ik durf te betwijfelen. Ik ben namelijk psycholoog en ik hou mij al zo'n 20 jaar bezig met menskundig onderzoek. Ik heb eerst economische psychologie gestudeerd en ik ben daarna gepromoveerd in de sociale psychologie. Vervolgens heb ik zo'n 10 jaar bij TNO onderzoek gedaan, steeds op het veld van de mens in veiligheid, gedragsverandering dus, steeds. De laatste 7 jaar heb ik de overstap gemaakt naar het bedrijfsleven en daar hou ik mij heel concreet bezig met programma's die mensen in organisaties weerbaarder maken tegen cyberdreigingen. Dat doe ik bij Secura en daarvoor hebben we een aantal aanpakken die allemaal gericht zijn op de psychologie. En dat klinkt misschien als een vreemde combinatie, hè? Aan de ene kant een heel technisch onderwerp als cybersecurity en aan de andere kant is een psycholoog. Maar het is eigenlijk een hele logische combinatie. Want als je kijkt naar cybersecurity, dan zien we sowieso dat er steeds meer erkenning is voor het feit dat er aandacht moet zijn voor de proceskant, voor de technologiekant en voor de mens. Want het is geen one size fits all. De cybersecurity voor een bakkerij op de hoek vraagt iets anders dan de cybersecurity voor een bank bijvoorbeeld. En dan zie je dat er steeds meer bedrijven daar ook echt mensen voor aannemen. Er komt overal is er tegenwoordig eigenlijk wel een Information Security Officer, een CISO. En die is eigenlijk onmisbaar omdat het zo maatwerk is voor bedrijven. En wat je ziet is dat die CISO als taak heeft om zich bezig te houden met het inregelen van die processen, de techniek, maar ook de mens. En een CISO kan heel goed benoemen wat hij van of hij of zij in zijn organisatie, haar organisatie, zou willen zien van de medewerkers. Dus dingen als, we willen graag dat iedereen een pas draagt. We willen graag dat iedereen een sterk wachtwoord kiest, een computer lokt. Maar wat je in de praktijk heel vaak ziet, is dat deze kennis over het gedrag, het weten wat je verwacht van medewerkers, vaak wordt vertaald in het informeren en het instrueren van mensen. Dus we weten wat we van ze verwachten en dat gaan we tegen ze vertellen. We gaan mensen vertellen dat ze hun pas moeten dragen. We gaan mensen vertellen dat ze hun computer moeten lokken. En als ze het dan niet doen, dan is de conclusie dat de mens de zwakste schakel in cybersecurity is. Maar de vraag is of we wel het goede hebben gedaan om ook dat veilige gedrag te mogen verwachten. Want weten wat je van je medewerkers verwacht is nog niet hetzelfde als ook in staat zijn om dat gedrag ook daadwerkelijk te beïnvloeden. Dat is namelijk de expertise van psychologen. Wij zijn juist bezig met hoe je er nou voor zorgt dat mensen hun gedrag gaan veranderen. Dat ze die pas gaan dragen, die computer gaan lokken. Want psychologie is de wetenschap van het gedrag. En nou ja, dat is altijd best wel best lastig, want wij mensen, we zijn zelf allemaal mensen en we hebben thuis allemaal ook mensen. Dus dan heb je al heel snel de neiging dat je denkt wel te weten hoe het zit met die menskant. Maar mensen zijn heel erg complex en ook verschillend. Verschillend in organisaties, verschillend in afdelingen en zelfs verschillend in individuen. En het feit dat we zelf mensen zijn en dat
de menskant een onderwerp is waar we ons allemaal heel veel bij voor kunnen stellen, maakt ons nog geen gedragsexpert. Dat is als psycholoog altijd een soort van invechten in deze wereld. Want bij een IT'er is dat bijvoorbeeld veel duidelijker. Als een CISO hulp nodig heeft aan de technische kant, dan vinden we het volstrekt logisch dat die IT om hulp mag vragen. Als een CISO hulp nodig heeft aan de gedragskant, dan wordt er al heel gauw gezegd, nou kan je dat niet zelf. Terwijl niemand vraagt aan mij als psycholoog of ik even een firewall wil configureren. Lijkt me ook een heel goed idee dat we dat niet aan mij vragen. Maar zo lijkt het nu dus ook een heel goed idee dat we niet aan IT'ers vragen om even ervoor te zorgen dat 2000 medewerkers zich veilig gedragen. Dus waar we naartoe moeten is naar een combinatie van de expertises van cybersecurity en psychologie. Dat doe ik bij Secura dus in het team waarin we met verschillende expertises samenwerken. En dan zie je dat dat een hele mooie match is. Want aan de ene kant leert de psychologie heel veel van de cybersecurity. Ik heb door de jaren heen natuurlijk door met zoveel experts te praten geleerd wat er technisch wel en niet mogelijk is. En nog steeds loop ik soms naar onze technische mensen toe om te vragen, gegeven dat ik dit van mensen wil, wat kan ik dan technisch wel en niet inregelen? Wat kun je afdwingen? Wat is er mogelijk überhaupt? En kun je me uitleggen waarom het eigenlijk gevaarlijk is als we het anders doen? Dus daar leer je van als psycholoog. Je leert ook over de processen. Wat kan er? Wat is er beleidsmatig eigenlijk gewenst van de mensen? En ik leer natuurlijk wat de informatieveiligheidsmensen willen zien van de medewerkers. Maar het is ook andersom. En daar wil ik vandaag graag over praten. Cybersecurity leert namelijk ook een hele hoop van psychologie. En wil ik vandaag eigenlijk een aantal lessen toelichten waarvan ik denk dat die heel praktisch toepasbaar zijn op de cybersecurity, maar die voorbij gaan aan het beeld dat ik nu steeds zie, nog veel zie in organisaties, waar er toch nog een soort van tunnelvisie is op hoe je die menskant zou moeten benaderen. De eerste les is, ik vind dit zelf een hele interessante, hij klinkt heel logisch, maar als je hem uitwerkt, dan valt het nog best wel mee hoe ver we ons daar al bewust van zijn. Mensen zijn niet rationeel. Je ziet in deze wereld heel veel dat er wordt gestuurd op regels. Er worden campagnes gemaakt die bestaan uit liftposters, die bestaan uit e-learnings, bestaan uit e-mails met instructies, misschien trainingen waar mensen naartoe worden gestuurd. Maar eigenlijk hebben ze één gemeenschappelijke deler. En dat is namelijk, er wordt kennis gezonden, omdat we erop vertrouwen dat mensen rationele wezens zijn. En in het geval dat mensen inderdaad rationele wezens zouden zijn, dan zou het ook volstaan om de regels te zenden. Want je hebt een regel, je bent rationeel, dus je houdt je aan de regel. Helaas, ik vind dat leuk, anders was ik geen psycholoog, maar zijn mensen een stuk onvoorspelbaarder. En werkt het niet zo makkelijk als dat je alleen maar die regels hoeft te zenden. Dat zien we in de rest van de wereld heel veel gebeuren. Maar in cybersecurity wordt dan de conclusie getrokken, op de een of andere manier, dat de mensen de zwakste schakel zijn. Terwijl in het dagelijks leven zijn er heel veel voorbeelden waarin mensen de regels wel kennen, maar zich toch anders gedragen. En daar vinden we het wel normaal. De 1,5 meter afstand. Mensen weten allemaal inmiddels echt wel dat het van ze verwacht wordt. We zien hier de wekelijkse strijd van Rutte bijvoorbeeld op de televisie, die de regels zendt en die weet hoe die mensen zich aan moet laten houden. Niet in medische dossiers kijken waar je niet in mag kijken. Toch naar het strand, terwijl er wordt gevraagd, blijf nou thuis. Appen op de fiets, appen in de auto, noem maar op. En dit zijn allemaal voorbeelden waarin we het eigenlijk heel erg geaccepteerd hebben dat mensen de regel wel weten, maar zich er niet zomaar aan houden. En dat betekent dus eigenlijk dat weten wat je moet doen niet hetzelfde is als het ook doen. En vanuit daar komen we eigenlijk meteen bij de tweede les. En dat is namelijk dat je
inspanningen niet langer gericht zouden moeten zijn op bewustwording als einddoel, maar op veilig gedrag als einddoel. Wat je nu vaak ziet is, we doen mensen naar een awareness training of we geven ze een e-learning. En daarna hebben we het vinkje, want dan weten ze allemaal wat er van ze verwacht wordt. Maar stel je nou voor dat je hele organisatie een 10 scoort op een awareness test. Wat heb je dan? Dan weten de mensen wat ze zouden moeten doen. Maar het zegt niks over wat ze echt doen. Dus in plaats van stoppen bij die awareness, zouden we de switch moeten maken naar veilig gedrag als einddoel van onze campagnes. Dat staat hier, van awareness naar gedrag als einddoel. En dan zie je, dan ga ik terug naar de psychologie. Want de psychologie, de wetenschap van gedrag, legt ons uit hoe gedrag in elkaar zit. En als je die theorie goed bekijkt, dan zie je dus ook dat awareness maar één van de onderdelen is. Gedrag bestaat uit 3 factoren. Dit is gewoon een basale psychologische theorie van McInnes. En die zegt, gedrag bestaat uit capaciteit, motivatie en gelegenheid. In het kort, je moet het weten, je moet het willen en je moet de kans krijgen. Nou, iets meer context. Capaciteit gaat over de kennis aan de ene kant. Dus weet jij wat er van je verwacht wordt? Weet je de regel, maar weet je ook hoe je het moet doen? Het bewustzijn. Herken je het in de situatie? En heb je de vaardigheden, de skills om het ook te doen? Motivatie gaat over of mensen het wel willen. Want mensen kunnen wel weten wat ze moeten doen. Maar als ze het niet belangrijk vinden, of als ze een andere reden hebben om zich toch anders te gedragen, dan gaan ze het dus niet doen. Ik weet dat ik eigenlijk niet meer dan 1 bezoeker thuis mag. Maar ja, ik word maar 1 keer 40. Maar ja, wij zijn veilig, want we zijn net vorige week allemaal getest. Mensen hebben andere redenen om zich toch anders te gedragen. Nou, dan onderscheidt de psychologie ook nog verschillende soorten motivatie. Aan de ene kant intrinsiek, de motivatie die uit jezelf komt, vind je het zelf belangrijk. Dan heb je extrinsieke motivatie, die wordt opgehangen aan externe beloningen of straffen, dat je iets wil voorkomen of juist wil krijgen. Dan heb je nog zelfeffectiviteit. Denk je wel dat je het kunt? Nou, als je denkt dat er iets van jou gevraagd wordt wat je eigenlijk niet kunt, dan ben je een stuk minder gemotiveerd om het ook te gaan proberen. En zelfdeterminatie gaat over hoeveel moeite je eigenlijk doet om ook datgene te doen wat er van je gevraagd wordt. Nou, dan hebben we dus capaciteit en motivatie gehad. Dan hebben we nog als 3e factor van gedrag gelegenheid. En die gaat er eigenlijk over of mensen in staat worden gesteld om ook te doen wat er van ze gevraagd wordt. Dat zit een stuk in de context. Hè. Stel je voor dat je wil dat iedereen... wat ik bijvoorbeeld vaak in organisaties zie, is dat ze dingen van mensen vragen. Zoals, we willen graag dat iedereen alleen onder zijn eigen account werkt. Maar als je dan gaat praten met mensen en kijkt waarom ze dat nu niet doen, dan blijkt het bijvoorbeeld heel lastig te zijn om de juiste autorisaties op je account te krijgen. Nou, dat is een contextfactor die ervoor zorgt dat mensen dus eigenlijk niet de kans krijgen om te doen wat je van ze wil. En dat moet je wel weten om het ook te kunnen veranderen. Dus dat is het contextstuk. En dan heb je ook nog cultuur. Mijn ervaring is dat in best veel van de gevallen eigenlijk cultuurissues ook een rol spelen in de mate waarin informatieveiligheid onderdeel is van de processen, van de mensen, van het werk. Op het moment dat er bij het board niet wordt gedragen hoe belangrijk het is, dan zie je dat mensen een stuk minder geneigd zijn, ook in de rest van de organisatie, om het belangrijk te vinden, bijvoorbeeld. Maar het gaat ook over de historie. Waar komen mensen vandaan? Wat voor incidenten zijn er misschien in het verleden geweest? Hoe zijn mensen misschien afgerekend op bepaald handelen wel of niet? Maar er is een belangrijke factor voor die cultuur. Al met al, dus 3 factoren die gedrag beïnvloeden. Capaciteit, motivatie, gelegenheid. En volgens deze theorie moeten ze ook alle 3 aanwezig zijn, tot op een bepaald drempelniveau, minimaal, om gedrag te laten plaatsvinden. Even om het heel concreet te maken. Die factoren, van hoe moet je dat nou zien in informatieveiligheid, heb ik hier 1 uitgewerkt meegenomen. Die gaat over het gewenste gedrag. Stel je voor dat je wil
dat mensen een onbekende gast tegenhouden die mee het bedrijfsverband wil inlopen. Nou, wat ik zie, dit is een voorbeeld wat ik heb meegenomen, dat ik in heel veel organisaties zie dat dit een van de gewenste gedragingen is. En ook in een grote variëteit van organisaties, want dit is in de zorg belangrijk. In bepaalde gebieden, in bepaalde sectoren van het gebouw, zeg maar. Maar dit is ook belangrijk bij de overheid. En dat zie je eigenlijk heel vaak terug, ook in fabrieken. Je wil dat op een bepaald plek mensen niet kunnen komen. CISO's die ik spreek over dit gedrag, die hebben heel vaak al hun best gedaan om hier iets mee te doen. En wat je dan ziet is dat er is ingezet op capaciteit. Op de een of andere manier wordt er aangenomen dat mensen de regel niet kennen of het niet weten. Dus in dit geval zou het betekenen, weten mensen wel wat het risico is als iemand binnenkomt? Dat wordt dan gecommuniceerd. Dat wordt gezegd, en mensen hebben niet door hoe belangrijk het is. Het kan ook zijn dat iemand niet zo goed de skills heeft om iemand aan te spreken. En die zegt, ja, ik vind het een beetje spannend. Maar het kan ook dat het helemaal geen capaciteitskwestie is. Maar dat mensen een motivationele reden hebben om dit gedrag niet te vertonen. Motivatie zit hem in, hoe belangrijk vinden mensen het? Willen ze er überhaupt wel mee bezig zijn op het moment dat ze aan het werk zijn? Vinden ze het belangrijk? Achten ze het risico wel reëel? Achten ze de kans wel groot? Dat soort dingen zitten in motivatie. Misschien is er in het verleden wel eens een keer iemand geweest die heeft een hele hoge baas aangesproken. Omdat hij hem niet herkende. En die is daar ontzettend mee, hoe zeg je, netjes op zijn bek gegaan. Dat. En dan is er nog gelegenheid. Gelegenheid gaat er dus over of de bedrijfscultuur het wel toestaat. Wat ik net zeg, die grote baas. Mag jij eigenlijk wel iedereen zomaar aanspreken? Of zit er een hele grote hiërarchie waardoor sommige dingen eigenlijk not done zijn? En ook, is er wel een alternatief? Is er wel een receptie waar je iemand goed naartoe kan verwijzen? Is er wel die deur die goed dicht gaat, waardoor niet iedereen zomaar binnen kan lopen? Dus je ziet steeds dat die drie factoren een rol spelen. En op het moment dat je dat dus begrijpt, dat gedrag meer is dan alleen capaciteit, dan begrijp je dus ook dat gedragsverandering meer is dan leren. Want nu nemen we steeds aan dat het ontbreekt aan capaciteit. En dat is eigenlijk dus een kans van 1 op 3. Sterker nog, wat ik de laatste jaren zie, is dat het steeds minder ontbreekt aan capaciteit. 10 jaar geleden wisten mensen inderdaad nog heel veel dingen niet. Wisten mensen nog niet waarom het zo belangrijk was om unieke wachtwoorden te hebben. Wisten mensen niet wat een veilig wachtwoord was. We zien steeds meer dat mensen wel weten wat er van ze verwacht wordt. We weten wel dat er phishing mails zijn. We weten wel hoe we die kunnen herkennen. Alleen, er zijn meer dingen die ons tegenhouden. Want we hebben het druk. En we moesten net van de een naar de andere meeting. En de secretaresse leest de e-mails mee. En noem maar op. Dat betekent ook dat de oplossing dus ook verder gaat dan alleen capaciteit. Als gedrag bestaat uit capaciteit, motivatie en gelegenheid. Dan kun je de oplossingen voor gedragsverandering dus vinden in leren. Als het ontbreekt aan capaciteit. In motiveren als het ontbreekt aan motivatie. En in faciliteren als het ontbreekt aan gelegenheid. Nou, dat is een mooie theorie. De volgende vraag is natuurlijk, hoe weet je dan of je moet leren, motiveren of faciliteren? Wat daar heel belangrijk is, maar dat is denk ik ook een beetje mijn eigen wetenschappelijke inborst, maar is het onderzoek doen aan de voorkant. In plaats van iets aannemen en met hagel te schieten, heel goed kijken waar je het nou over hebt. En de eerste stap daarin is heel specifiek definiëren over welk gedrag je het nou hebt. Want, ik heb vaak dan word ik gevraagd of ik mee kan helpen om awareness naar het volgende niveau te tillen. Dat is vaak de vraag die er komt. En als ik doorvraag over wat wil je precies van de mensen zien, dan zie je dat vaak een CISO wel helder heeft wat er belangrijk is. Maar als ik met mensen in de organisatie spreek, heeft iedereen een eigen beeld van wat belangrijk is in cybersecurity. Want
De ene zegt, ja, ik vind informatieveiligheid heel belangrijk, want ik zal nooit iemand binnenlaten. De ander zegt, ik vind het heel belangrijk, want niemand krijgt mijn wachtwoord. En weer een ander die zegt, ja, ik vind het heel belangrijk, want ik lok altijd mijn computer. Dat is 3 keer een stukje informatieveiligheid, maar het is niet een gedragen idee over de organisatie. En als je dus toe wil naar medewerkers die zich allemaal veilig gedragen, dan is het heel belangrijk om concreet te maken wat je van ze wil zien. Dus heel specifiek gedrag. Echt op dit niveau. We willen dat iedereen zijn pc lokt. We willen dat je veilige exchange gebruikt om je bestanden te delen. We willen dat je incidenten meldt. Noem maar op. Echt op heel concreet niveau definiëren wat je wil zien. En vanaf daar kom ik bij de volgende les. Die gaat over hoe je dan uiteindelijk naar die gedragsverandering toekomt. En daarin is de eerste stap het meten van gedrag. In plaats van aan te nemen hoe het nu gaat, kan je 2 dingen meten. Aan de ene kant kan je echt een gedragsmeting doen. En aan de andere kant kan je de barrières meten. Nou, dat ga ik je allebei uitleggen. De eerste is de gedragsmeting. Om te beginnen een beeld te krijgen van waar je organisatie nu staat, kun je gedrag meten. En wat je heel vaak ziet is dat het standaard in een survey wordt nagevraagd wat mensen doen. Maar wat ik heb gezien in de praktijk is dat, nou ja, daar heb je te maken met sociale wenselijkheid. Wat mensen zeggen dat ze doen is vaak iets heel anders dan wat ze doen. Dus een vragenlijst over wat mensen doen gaat regelmatig is bijna een awareness-vragenlijst over wat de goede antwoorden zijn. Wat we daarom doen, is in de eerste instantie een echte gedragsmeting. En dan kun je denken aan mensen opbellen en vragen, kijken of je een wachtwoord kunt verkrijgen. Dat kun je meten. Een uur op een locatie rondlopen waar je niet mag komen zonder pas en kijken hoe vaak je wordt aangesproken. Op allerlei manieren is het mogelijk om gedrag gewoon echt hard te meten. Daarnaast meten we ook altijd de 3 factoren van gedrag. Om een beeld te krijgen hoe gedrag is opgebouwd. Kennis kan je heel goed meten. Dat kun je heel goed meten met een kennistest. Gewoon kijken wat mensen op dit moment weten. Hoe zit het kennisniveau ervoor? En ook op welke onderwerpen zijn mensen bij? En waar hebben ze misschien nog een stukje ondersteuning nodig? Motivatie, die meet ik zelf altijd door een wetenschappelijke motivatiesurvey. Die 4 factoren die ik net noemde, meeneemt. En gelegenheid, cultuur en context, die meten wij vaak door een site visit. Waarin we op locatie kijken hoe de context ervoor staat. En met een aantal medewerkers ook spreken om die cultuur in kaart te brengen. Nou, als je die 3 in kaart hebt, dan heb je natuurlijk een heel mooi beeld van hoe het er op dit moment in je organisatie voor staat. En wat dan heel interessant is, is om de stap te nemen naar de barrières. Wat ontbreekt er op dit moment nog als het gaat over het veilige gedrag dat je nou hebt gedefinieerd? Het specifieke veilige gedrag. We weten nu hoe het gaat en we weten ook wat je graag zou willen. Er staat blijkbaar nog iets tussen. En wat heel belangrijk is, is om duidelijk te krijgen wat mensen op dit moment nog tegenhoudt. Is het nou iets in de capaciteit? Zijn er dingen die ze nog niet weten? Is het iets in de motivatie? Hebben ze redenen om anders te willen? Of krijgen ze eigenlijk de kans niet? En is het iets in gelegenheid? Nou, wat hier cruciaal is, een fout die vaak gemaakt wordt, is dat je geen aannames doet. Dit is weer dat stukje op de stoel van de psycholoog gaan zitten. We denken al heel gauw te weten waarom andere mensen op een bepaalde manier handelen. Ik heb veel CISO's gesproken die tegen mij zeiden, ja, je hoeft dat hier niet te onderzoeken, want ik weet het al lang. Ze doen het niet omdat de manager het ook niet doet. Ze doen het niet omdat ze te lui zijn. En als ik dan ging praten met die mensen, dan bleken er hele andere factoren een rol te spelen. En die check, de ervaring heeft echt geleerd dat het zo waardevol is om die check bij de medewerkers zelf te doen, in plaats van in je eigen tunnel te blijven vastzitten. Want dan heb je aannames. En als je gaat handelen op aannames, dan heb je dus de kans dat je al je moeite gaat stoppen in het zenden van kennis.
omdat je aanneemt dat mensen leren belangrijk vinden, terwijl dat misschien helemaal niet zo is. Creëren van awareness, omdat je denkt dat mensen geïnteresseerd zijn. En, of van allerlei creatieve oplossingen. Het moet de fun factor hebben. We zetten een escape room voor de deur, want dan gaan ze zich wel anders gedragen of zo. Je ziet heel vaak dat er wordt geredeneerd vanuit bepaalde creatieve oplossingen, zonder dat er eerst is gekeken naar wat de mensen nodig hebben. Vanuit de mensen. Dus dat er is aangenomen wat de mensen nodig hebben. Dus in plaats van dat aannemen, pleit ik heel erg voor het meten. En nou ja, zelf, dit is voor mij de core van mijn werk. Ik doe dat in dialoog. Dus ik hou voor organisaties heel veel interviews met hun medewerkers over die hele specifieke gedragingen. En daarin vraag ik uit, zijn er eigenlijk regels omtrent het delen van informatie? Heb je die gehoord toen je in dienst kwam? Waar kun je ze terugvinden? Zijn die regels eigenlijk te doen? Kun je ze naleven? En doe je dat ook altijd? Wat zie je bij collega's? Wat zijn de situaties waarin je toch anders handelt? Hoe zou het makkelijker voor je kunnen? Wanneer ga je het wel doen? Dus door steeds in die dialoog te gaan, krijg je een heel goed beeld van wat mensen op dit moment tegenhoudt. En dat kunnen hele verrassende dingen zijn. En soms ook heel laaghangend fruit. Dat de oplossing, dat er ergens een pijntje zit bij iets wat er vroeger is gebeurd. Of dat, nou ja, oké, even zijstraat. Laatst had ik een organisatie en die wilde heel graag dat mensen niet op de openbare wifi gingen van de McDonald's en de Starbucks, zeg maar. Maar dat mensen altijd hun telefoon als hotspot gebruikten. En dat deden mensen maar niet. En die regels waren al, nou, die CISO had geprobeerd e-mails te sturen, posters te maken. Die was naar alle afdelingsoverleggen geweest. En mensen hadden allemaal braaf ja geknikt en het gebeurde niet. Nou, ging ik in die interviews praten, toen zeiden mensen ja. Maar ik kreeg heel snel een appje dat ik mijn datalimiet heb bereikt op mijn werktelefoon. En ik vind het natuurlijk heel vervelend om over mijn datalimiet heen te gaan voor op mijn werk. Dus dan doe ik toch maar die McDonald's wifi. Ging ik terug naar de CISO, zegt hij, oh, maar dat is, wij hebben onbeperkte data. Alleen we kunnen dat sms'je niet uitschakelen. Alleen dat mogen ze gewoon negeren. Nou, het simpele feit van dat begrijpen, en dat is communiceren aan de mensen, maakte dat het gedrag gewoon structureel veranderde. Want dit was hun barrière. Dat appje waarvan ze niet wisten dat ze het konden negeren, maakte dat zij niet deden wat er van ze gevraagd werd. En daar kom je alleen maar in dialoog achter. Oké, dat was mijn zijstraat. Dan ga ik nu weer terug op de hoofdweg. Les 5. Als je eenmaal weet wat die mensen nou concreet tegenhoudt voor bepaald gedrag, dan kun je dus ook heel gericht de juiste barrière gaan wegnemen. En dan zie je dus ook dat je veel meer kunt doen dan alleen kennis zenden. Dan alleen informeren, instrueren. Soms kun je veel beter iets technisch afdwingen. Of ga je faciliteren. Of ga je zorgen dat het management het goede voorbeeldgedrag vertoont. Maar er zijn veel meer opties in je toolkit dan op die kennis alleen maar zitten. Nou, als laatste, heel concreet een aantal voorbeelden van hoe je nou die interventies concreet dan voor je moet zien. Om te beginnen met leren. Als het ontbreekt aan capaciteit. Stel je voor, we willen dat iedereen incidenten meldt. Maar mensen zeggen ja, ik weet helemaal niet precies wat ik wel en wat ik niet moet melden. Of ik weet helemaal niet waar ik zou moeten melden. Nou, dan, als dit inderdaad de barrières zijn, dan is je oplossing dus leren. Dan mag je posters maken of e-mails sturen met instructies of een beleid schrijven en dat verdelen wat voor mensen in je organisatie werkt. Maar dit is eigenlijk de meest simpele interventie die je nu nog steeds veel ziet. En in dit geval zou het dus ook de juiste zijn. Een ander voorbeeld van leren is bijvoorbeeld als je graag zou willen dat iedereen phishingmails herkent. En dat gaat nog niet goed. En het blijkt uit de barrière-analyse dat mensen zeggen, nou, ik vind het eigenlijk steeds moeilijker worden. En ik probeer het wel, maar ik twijfel heel vaak. En ik weet niet zo goed waar ik dan op moet letten. Als dit de barrières zijn, dan kan je ook iets met leren, maar op een andere manier dan het informeren zoals we het net hadden. Wat ik hier zelf zou of adviseerde bij deze organisatie waar dit voorbeeld van komt, is een training.
Een training is namelijk iets anders dan een presentatie. In een training ga je nieuw gedrag oefenen. Dus dan leer je eerst, krijg je een stukje informatie en vervolgens ga je dat toepassen en toepassen en toepassen, waarmee je nieuw gedrag aanleert. Gewoon wat het woord zegt, trainen, net zo goed als je spieren kan trainen en voetballen kan trainen, kun je bepaald gedrag ook trainen. En als mensen dus dit lastig vinden, is trainen een veel betere leeroplossing dan informeren. Nou, dat is het stukje capaciteit. Voorbeeldjes voor als het ontbreekt aan motivatie. Stel je voor je wil dat iedereen zijn pc lokt. En uit die barrière-analyse, hier kwam uit dat mensen zich in de organisatie eigenlijk veilig waanden. Die zeiden nou, ik weet wel dat het eigenlijk moet, maar er kan hier helemaal niemand binnenkomen. Want we hebben beneden een goede receptie en daarbij de enige die hier rondlopen zijn mijn collega's en die vertrouw ik. Dus waarom zou ik mijn pc lokken? Dit was ook best een goed beveiligde organisatie. Maar wat we deden was een inlooptest waarbij we lieten zien met een filmpje hoe makkelijk we, nou ja, zelfs 3 keer in 20 minuten, via verschillende ingangen toch in staat waren om die organisatie binnen te komen. En zelfs achter een computer te gaan zitten die niet gelokt was. Het feit dat je dat laat zien en die mensen laat ervaren dus dat het echt kan gebeuren. En nu waren wij het, maar dit kan ook een journalist of een concurrent of een vijand zijn, maakte dat die mensen in één keer doordrongen waren van het feit dat het wel belangrijk was. En dat ze wel die extra stap wilden zetten in ruil voor dat stukje veiligheid. En dat is motiveren. Deze vind ik ook heel leuk. Hier wilden we de CISO graag dat mensen onbekende zonder pas aanspraken. Toen ik met die mensen in gesprek ging over waarom ze dat niet deden, zeiden ze, ja, ik vind dat zoveel moeite en dat doen we hier toch nooit en dat zit niet in mijn systeem en daar ben ik niet mee bezig en daar wil ik ook niet mee bezig zijn. En toen hebben we een actie gemaakt. Toen was net ook Wie is de Mol op de televisie. En toen hadden we een actie gemaakt van er komt hier een mol, een mystery guest. Die komt het pand binnen en op het moment dat jij die aanspreekt, dan krijg je een dinerbon voor 2 personen. Waardoor mensen heel fanatiek, als een gek iedereen, begonnen te checken en aan te spreken. Het gedrag werd in één keer dus ook geaccepteerd in de groep. Mensen hadden eigenlijk heel snel door dat het helemaal niet zo ingewikkeld was. Om gewoon even aan iemand te vragen, sorry, ik zie dat je geen pas draagt, kan ik je helpen? En dat nieuwe gedrag sleet eigenlijk heel snel in. En overigens hadden we hier nog een inlooptest daarna gedaan en we waren echt meteen eruit gepikt. En dan zie je dus ook gewoon, dat is een gedragsmeting, dan zie je dat je interventie echt effect heeft gehad. Ook een paar maanden later nog, want het bleef gewoon in het systeem zitten. Dus dat is een hele mooie manier om mensen net even dat zetje te geven om wel gemotiveerd te zijn voor het gedrag. Oké, nog één laatste voor motiveren. Stel je voor dat je wil dat mensen hun pas zichtbaar dragen. Er zijn best wat organisaties waar er weerstand is tegen wat er van hoge hand wordt opgelegd. En in dat soort organisaties kijk ik vaak of het mogelijk is om bijvoorbeeld iets met een ambassadeursnetwerk op te zetten. Er zijn altijd wel een aantal mensen in de afdelingen die, nou ja, wat invloed hebben. Hoeft niet per se de macht, zeg maar, te zijn, maar juist de informele invloed. En die ook wel wat affiniteit met het onderwerp hebben. Als je in staat bent, en dat lukt best goed eigenlijk, om die als een groepje bij elkaar te krijgen, dan kunnen zij de boodschap doorzetten naar hun collega's. En wat je vaak ziet is dat het van hen wel wordt aangenomen. Dus het is weer via de peers motiveer je dan eigenlijk de rest van de afdeling om zich daar ook naar te gaan gedragen. Nou, dat is het stukje motiveren. En als laatste faciliteren natuurlijk. Als het nou ontbreekt aan gelegenheid. Nou, in dit geval weer. Een bedrijf wil dat een onbekende zonder pas wordt aangesproken. Maar uit de barrière-analyse kreeg ik, het is het verhaal wat ik eigenlijk net vertelde. Als ik iemand aanspreek met een hogere functie, dan laat ik dus merken dat ik niet weet wie dat is. En als dat dus een van de hogere bazen is, dan heb ik echt een groot probleem. Dat is een cultuurding. Toen ik daarachter kwam in deze organisatie,
ben ik eerst met CISO gaan praten, maar vervolgens met het management. Om dit door te nemen, een inlooptest te laten zien. Te laten zien hoe wij, omdat mensen hier bang voor zijn, zo makkelijk binnen konden komen. En gekeken met hen zelf, wat zij konden doen om dit te veranderen. En in dit geval hebben zij daar filmpjes over gemaakt en zelf gezegd van nou, spreek mij aan. Ik heb liever dat je me aanspreekt en me niet kent, 10 punten, dan dat er iemand binnenkomt. En nou ja, dan zie je dat vanuit de cultuur, eigenlijk vanuit de board in dit geval, net dat stukje faciliteren kwam. Dat de mensen het setje gaf om dat wel te gaan durven. Heb ik nog een contextvoorbeeld vanuit faciliteren. Stel je voor dat iedereen alleen onder zijn eigen account mag werken. Dit noemde ik in het begin al. En mensen zeiden, ja, maar ik heb helemaal de rechten niet om te moeten doen wat ik moet doen. Dan gaan mensen dus in elkaars account werken, hun wachtwoorden soms uitwisselen. In dit geval, het is heel makkelijk, maar je moet het wel weten. Dus toen ik terugkwam bij de CISO met dit verhaal, was die eigenlijk heel opgelucht. Want dit is iets wat heel makkelijk te wijzigen is. Maar je moet het wel even doen. Even zorgen dat iedereen de goede rechten heeft. En dan nog een keer communiceren dat dit is wat we van je verwachten. En dan gaan mensen het dus doen. En wat het mooie is, op deze manieren heb je dus ook niet dat nieuwe gedrag niet beklijft. Hè? Want wat je vaak ziet is, als mensen naar een training zijn geweest, nou, dan gaan ze 1 week heel enthousiast een computer lokken. En na de 2e week zakt het een beetje weg en de 3e week is het helemaal weg. Maar door dit soort dingen op te pakken, verander je dingen in de omgeving structureel. Waardoor je het gedrag ook blijvend verandert. Nou, om nog 1 keer het punt duidelijk te maken, heb ik 1 gedraging waarbij die ik voor 3 organisaties heb aangepakt. En waarbij je heel duidelijk ziet dat de specifieke oplossing die werkt afhankelijk is van de barrière. En dus ook niet voor iedere organisatie hetzelfde is. Wat dus betekent dat het ook ingewikkeld is om vanuit oplossingen te redeneren. Want als je mij nu vraagt hoe moet ik zorgen dat iedereen zijn pas draagt, zeg ik, it depends. Dat is een hele flauwe psychologische antwoord, maar het is wel het echte antwoord. Want kijk, stel je voor dat je wil dat iedereen incidenten meldt. Dit is een van de gedragingen die ik vaak krijg. Vandaar dat ik dit voorbeeld heb gekozen. In organisatie 1 zeiden mensen, nou, ik weet niet waar ik het zou moeten melden, wat we net zagen, en ik weet niet wat ik wel en niet moet melden. Oplossing, informeren. Daar waren we net. Maar in organisatie 2 zeggen mensen, ja, ik weet het wel. Prima, ik weet ook wat en ik weet ook waar. Maar weet je, ik heb het nu 3 keer gedaan en ik heb er nooit meer iets van gehoord. Dus volgens mij hoeven ze het helemaal niet te weten, want er gebeurt niks mee. Wat hier de oplossing is, het ontbreekt hier aan motiveren, is dus feedback. Onmiddellijke feedback geven als er een melding wordt gedaan, maar ook feedback verzamelen. Zorgen dat mensen eens per maand een overzichtje krijgen van, nou, we hadden deze maand 8 meldingen, superfijn, dankjewel, daarmee is dit en dit gedaan en dit voorkomen. Hartstikke fijn. Dan geef je dat stukje motivatie dat hier mensen heeft tegengehouden om die melding te doen. De 3e organisatie, daar zeiden mensen, ja, ik weet wel dat het moet en ik wil het ook wel. Alleen, ik heb al 2 keer gezocht op ons intranet naar waar ik die call moet aanmaken en ik kan het niet vinden. Het is mij te veel gedoe. En dan komt er weer een telefoontje en dan ga ik verder. Daar zie je dus dat het ontbreekt aan gelegenheid. En de oplossing is dan dus faciliteren. Maak een shortcut op de homepagina van het intranet, of op de desktop van iedere medewerker, of een app waarmee mensen kunnen melden. Maar om dit gedrag te veranderen, als dit de barrière is, is de oplossing in ieder geval dus faciliteren. Nou, take home. Wat ik heb geprobeerd uit te leggen vandaag is dat mensen geen rationele wezens zijn en dat we daarom voorbij awareness moeten en ons moeten richten op gedrag als einddoel. Gedragsverandering is dus ook meer dan leren. Om te weten hoe dat in elkaar zit, moeten we gedrag meten en weten wat mensen op dit moment tegenhoudt. En als we dat weten, kunnen we heel gericht de barrière weghalen. Dankjewel.
Inge, dankjewel. We hebben best wat vragen gehad en gezien de tijd kunnen we die denk ik niet allemaal aan je stellen. Wat we wel gaan doen als PVB is na elk event een kort nieuwsartikeltje schrijven. Dus we zullen andere vragen ook daarin proberen mee te nemen. Pascal had een vraag gesteld en die zegt van, is nou door de verandering dat mensen thuis werken, dat veilig ingesleten gedrag van kantoor nog steeds van toepassing? Of wat doet dat met de mens? Ik weet niet precies wat hij bedoelt. Er zijn twee dingen. Wat ik zie is dat er komen vragen nu van, ja, maar we werken nu thuis. Is dit dan nog relevant? In de programma's die ik nu draai, want mijn werk is eigenlijk gewoon doorgegaan. Wat ik zie is dat het concrete gedrag, het specifieke gedrag dat je definieert, wat ik daarnet zei, dat is veranderd. Het is nu minder belangrijk misschien om een onbekende zonder pas aan te spreken, dan om te zorgen dat mensen de juiste videoconferencing tool gebruiken, bijvoorbeeld. Dus ik zie daar een verandering in. Dus dat soort vragen kunnen zijn. Of zijn mensen nu het aangeleerde gedrag kwijtgeraakt dat ze op kantoor hadden? Als ze op kantoor netjes hun computer lokten, doen ze dat dan straks niet meer? Nou, ik ben ook columnist van de PVUB en ik heb net gisteren een column gepubliceerd in het laatste tijdschrift over dat ik mezelf heb aangeleerd pas toen ik in dit werkveld kwam om mijn computer te lokken. En dan zie je van, als je nieuw gedrag aanleert, dan gaat het echt in je systeem zitten. En, ja. Nou ja, ik zelf lok nu ook mijn computer thuis, als ik alleen thuis ben en even water ga halen. Dus dat gedrag wat je hebt eigen gemaakt, echt eigen hebt gemaakt, ben je niet zomaar kwijt. Op het moment dat je weer in die context stapt, is dat er waarschijnlijk zo weer. Ja, nou, dat is goed om te horen. Dus misschien een korte opfriscursus als mensen weer naar kantoor gaan. Ja, cursus, pas op. Ik weet niet. Training. Ik weet niet. Ja, precies. Ja. Mitch had nog een vraag. Want je gaf aan van, je wilt eigenlijk beginnen met een stuk gedragsonderzoek. Wat doen mensen nou binnen een organisatie? Ja. Maar hoe voorkom je daar sociaal wenselijke antwoorden? Precies door gedragsonderzoek te doen in plaats van vragen. Als ik gedrag meet, dan kan ik vragen, geef jij je wachtwoord weg aan de telefoon? En dan zeggen mensen nee. Als ik mensen bel en probeer hun wachtwoord te krijgen, dan weten ze niet dat ze gemeten worden en dan zie ik wat ze echt doen. Ja. Als ik rondloop en zonder badge en achter een computer ga zitten, dan zie ik of mensen mij aanspreken. Dan kan ik tellen hoeveel mensen mij zien, hoeveel mensen iets doen. Als ik mensen vraag, zou je iemand aanspreken die achter de computer van je collega gaat zitten? Dan krijg ik het sociaal wenselijke antwoord. Dus dat is precies wat we doen door een echte meting te doen. Oké. Okay. Leuk, hè? Ja. Ja. Het is ook heel leuk om te doen. Ja. Ja, dus los van het vragen, toetsen, dat ook. Ik meet echt gedrag door het te doen. Ja. En Peter Baart had nog een leuke vraag. Is een wat langere vraag, maar ik probeer hem samen te vatten. Oké. Okay. Maar hoe verklaar je het feit dat mensen echt schrikken? En ze weten eigenlijk wat ze moeten doen, maar daar dan toch niks mee doen. Dus bijvoorbeeld, hij geeft aan, er is geen multifactor ingesteld bij Marktplaats en PayPal. Er is schade geleden, maar toch wordt er niet om hulp gevraagd. Of... Ja, nou ja, dat zijn dus heel veel concrete gedragingen. Voor mij is het antwoord weer, it depends. Want per gedraging zou ik de barrière willen weten. Ik zou willen weten waarom, ik weet niet of mensen wel geschrokken zijn. Misschien hebben ze het toch niet goed genoeg door. Er zijn mensen die krijgen een mailtje van de Albert Heijn dat ze in een dat hun wachtwoord gehackt is. Ja. Die zijn helemaal in paniek. En er zijn mensen die denken, ik heb niks te verbergen. Dus daar kunnen mensen heel verschillend op reageren. En ergens hebben deze mensen dus een reden om niet een melding te doen. En ik weet niet of ze bang zijn, of dat ze het niet weten, of dat ze het niet belangrijk genoeg vinden, of dat ze niet weten waar. Ja, dus heel contextafhankelijk. Het is contextafhankelijk. En daarom liet ik net het voorbeeld ook zien. Ik kan niet voor één organisatie zeggen, iedereen zijn computer lokken moet je zo doen. Nee. Want voor de ene organisatie geef ik een ander advies dan voor de andere. Ja, oké. Okay. En Maurice had nog een vraagje. Zijn dat al over bang zijn? Die geeft aan van, hoe ga je ermee om als een medewerker iemand niet durft aan te spreken? Ja. Omdat er dan angst kan zijn voor misschien geweld. Je hoort in de ziekenhuizen vaker, al kom je daar nu minder makkelijk binnen, maar ja, dat er wel eens geweld is naar medewerkers daar. Ja, wat ik zie, nou ja,
krijg hem in een andere context. Had ik hem. Nou, ik doe bijvoorbeeld hetzelfde, een programma voor Holland Casino. En daar was het juist andersom. Daarin wilden mensen heel graag gastvrij zijn. Dat is een heel hoge waarde in het casino. De klantbeleving, vriendelijkheid voor iedereen, gastvrijheid. En daar zeiden ze, ja, maar dan kan ik toch niet mensen gaan aanspreken. Wat ik daar merkte, is dat het nodig was dat mensen een beeld kregen van hoe zij mensen kunnen aanspreken op een manier die wel goed voor ze voelt. Okay. In dit geval op een gastvrije manier. Dus je hoeft niet te zeggen, sorry, wie ben jij, wat kom je hier doen, ik ken jou niet. Je kunt ook zeggen, ik zie dat u geen pas draagt, kan ik u even begeleiden naar de receptie? Nou, dat is volgens mij in ziekenhuizen bijvoorbeeld hetzelfde. Misschien hebben mensen de handvatten nodig, dus zou in dit geval misschien een training zijn, met een acteur bijvoorbeeld, om mensen een manier te laten zoeken die voor hen zelf prettig voelt om aan te spreken. En als dat niet lukt, moet je gaan faciliteren. Moet je zorgen dat er genoeg alarmknoppen zijn, zodat mensen zich door de context veilig genoeg voelen om het wel te doen. Maar het hangt af van wat ze nu tegenhoudt. Okay. Ja. Dankjewel. Ja. De overige vragen proberen we in het nieuwsartikel te publiceren. Die kunnen jullie dan terugvinden op onze website. Ik wil jou in ieder geval hartelijk danken, Inge, voor je presentatie. En we gaan nu naar Melvin Broersma van Behave. Die gaat jullie vertellen over hoe je nou een specifiek awareness-programma maakt, maar vooral hoe je dat gedrag verandert. Dus ik wil Melvin vragen of hij op het podium kan komen. Goedemiddag allemaal, thuis of op kantoor. Mijn naam is Melvin Broersma, ik ben een van de oprichters van Behave. En net als hiervoor al werd verteld, we zijn hier om te praten over een ontzettend cruciaal onderwerp. En nou, daar wil ik allereerst ook de PVB hartelijk voor bedanken voor de gelegenheid. Ik wil snel aan de slag, er is een hoop te vertellen. En laten we ook hopen dat er aan het einde van de presentatie nog wat ruimte is voor vragen. Kort even de agenda, wat ga ik met jullie bespreken vandaag? Waar wil ik graag even de aandacht op vestigen? Enerzijds het belang van mensfocus. De methodiek doorlopen. Uiteindelijk wil ik met jullie gaan kijken van we zitten op een ontzettende grote hoeveelheid technologie waar we de afgelopen jaren geld in hebben gespendeerd. Maar hoe zouden we die technologie nou beter kunnen gaan gebruiken om ook gedragsverandering te kunnen gaan bewerkstelligen? We werken graag vanuit data. We werken vanuit een bepaalde analyse om uiteindelijk zoveel mogelijk op maat te simuleren, op maat te trainen om specifieke gedragingen aan te passen. En ik ga met jullie kijken hoe die data eruit zou kunnen zien. En uiteindelijk gaan we afsluiten met een aantal takeaways waarvan ik hoop dat jullie die vandaag of morgen direct in de praktijk zouden kunnen gaan toepassen. Belangrijk vooraf om te melden is dat security technologie alleen ineffectief is. En ik ben zelf ongeveer 17 jaar nu werkzaam in dit vakgebied. Ik heb een lange technologische achtergrond. Ik ben afgestudeerd op communicatie. Dus ik heb die twee vakgebieden heel erg mooi kunnen verenigen met elkaar. Wat ik heb gezien is dat er vaak technologie wordt verkocht door vendoren als zijn van dit is de silver bullet. Wat we aan de reseller kant, van de integrator kant vaak zagen, is dat we nieuwe technologie opnieuw kwamen verkopen na 3 jaar, maar we zaten nog steeds vaak met dezelfde problematiek. Dat betekent dus dat we ook die menskant en die proceskant heel hard nodig hebben. Als we kijken naar de security awareness campagnes, zien we dat in de afgelopen jaren te vaak het doel van die security awareness campagnes te vaak geweest is, namelijk het stukje awareness zelf, aantallen die deelnemen aan training, een stukje participatiegraad, of hoeveel mensen de training hebben afgerond. Daarnaast security awareness vanuit compliance. Veel wordt opgepakt waar het echt wordt gezien als numbers game of als een vinkje. De bestaande technologie wordt te weinig aan gedacht. Gaan we het nog wat uitgebreider over hebben. En uiteindelijk natuurlijk
De mens is uiteindelijk echt de sleutel naar effectieve informatiebeveiliging. En met name het gedrag van de mens. En waarom moeten we nou mensfocus aanbrengen? Het is een quote van een goede vriend, maar ook een ontzettend goede hacker. Die zit al ruim 20 jaar in het vak. En de trucs die hij ruim 20 jaar geleden gebruikte om bedrijven en instellingen binnen te dringen, die werken nog steeds. De technologie is vaak eenvoudig te omzeilen en mensen zijn een eenvoudig en gewillig doelwit. Of ze dat nou willen of niet. Maar mensen zijn emotioneel vaak eenvoudig doelwit te maken van zaken. Inge gaf net al aan, mensen zijn niet heel erg rationeel ingesteld. En als we kijken naar onderzoeken, als wij ons als de methode gebaseerd moet zijn op data, moet het ook de methode zelf moet natuurlijk ook ontwikkeld zijn op basis van wat we weten. Als we kijken vanaf 2015, is een onderzoek vanuit Verizon, kijken vanuit 2015 naar 2020, zien we dat echt de technologische aanval met malware gezakt is naar de laatste plaats in dit overzicht. Als we kijken wat de top 5 vormt, zien we dat het allemaal mensgerelateerde aanvallen zijn. En de quote die daarbij stond, en die is mij bijgebleven, en dat was, de mens is de snelste, de goedkoopste en de makkelijkste weg naar succes. Ja, dat is nogal wat. Dus we hebben als security-industrie, of we nou CISO zijn, security-manager zijn, verkopen van security spullen, we hebben daar echt een hele belangrijke taak. Want we kunnen heel hard roepen dat die mensen zwakste schakel is. En ik vind dat een ontzettend vervelende quote, als ik heel eerlijk ben. We moeten veel meer energie stoppen om die menselijke verdedigingslinie te versterken. En die feiten die liegen er ook niet om. Als we kijken naar de recente geschiedenis, de hack bij het Hof van Twente, wachtwoord. Als we kijken naar de cybercrisis bij de Universiteit van Maastricht. Een e-mailtje. Als we kijken naar onlangs nog zeg maar de mystery guest visit die is uitgevoerd op het stadskantoor in Utrecht. Er zijn verschillende voorbeelden die we direct kunnen relateren aan ofwel een menselijke fout, ofwel een configuratiefout, ofwel het per ongeluk klikken. Of dat nou bewust of onbewust is, er is een mens voor nodig geweest om dat incident gestalte te kunnen gaan geven. En het contrast in de industrie kan niet groter zijn. En dat sterkt ons enorm. En ik ben ook ontzettend blij dat Inge zojuist ook echt met veel passie vertelt over dat menselijke aspect. Dat contrast kan niet groter. Hè? Als we zien dat, laten we het getal 99% even aannemen. Hè? De een zegt 85%, die zegt 90%. Sommige onderzoekers spreken over 99%. Maar dat percentage van alle aanvallen die gericht zijn op bedrijven en instellingen, uiteindelijk de mens nodig heeft om succesvol te zijn. Als we daarna gaan kijken naar de totale industrie, voor security is die ongeveer 125 miljard, anno 2019. Inmiddels zal de industrie wat groter zijn, maar die cijfers die komen nog. 85% van die 125 miljard wordt geïnvesteerd in technologie. 14% zit ongeveer zeg maar, op consultancy en engineering rondom die technologie heen. En minder dan 1% van die budgetten worden aangewend om daadwerkelijk mensen te trainen en bewuster te maken, handelingsbekwaam te maken en hun gedrag te beïnvloeden om veilig gedrag te gaan vertonen. Nou, die 1% versus die 99%, ja, dat zet natuurlijk enorm aan het denken. En daar moeten we wat mee. Kijken we 2 jaar verder, vanaf het onderzoek vanuit, zojuist wat ik de cijfers van liet zien vanuit Gartner, kijken we verder naar een recent onderzoek wat gepubliceerd is en uiteindelijk ook als advies is aangedragen aan de overheid door de Cybersecurity Raad in Nederland, zien we eigenlijk een herhaling van zetten ontstaan. Laten we beginnen om echt onze handen dicht te knijpen dat er onderzoek komt en dat er ontzettend grote budgetten uitgetrokken gaan worden voor informatiebeveiliging en om de cyberweerbaarheid in Nederland te verbeteren. Daar moeten we ontzettend blij mee zijn. Maar toch zien we weer terugkomen dat slechts 0,84% van het totale budget gereserveerd wordt, 7 miljoen euro hebben we het over, om burgers in Nederland, binnen het MKB met name, handelingsbekwaam te maken op het gebied van informatiebeveiliging. Dat is nog geen, laten we even ongeveer rond de 8 miljoen werkenden in Nederland, dat is nog geen 1 euro per burger voor de komende 4 jaar. Dat is ontzettend weinig geld. Tot slot, als we een methode ontwikkelen, als we kijken naar van, wat zouden we dan kunnen leren vanuit het verleden om het in de toekomst beter te doen, is het belangrijk om te zien wat er dan mis is gegaan. Hè? Op basis van ervaringen, hè? Daar zijn we zelf onderdeel, zijn we zelf David bij geweest. En gelukkig evolueert ons vakgebied nog steeds. Hè? We zijn een jong vakgebied en security awareness daarbinnen is zo niet nog jonger.
Een van de zaken, en dat is net ook aangehaald, een van de zaken is dat de doelstelling van security awareness vaak awareness is. Hè? Onderzoeken, onder andere Stanford University, we hebben net geleerd dat ook Inge daar uitgebreid onderzoek naar heeft gedaan. Maar onderzoek toont aan dat kennisoverdracht alleen in zelden of nooit leidt of bijdraagt tot aan daadwerkelijk gedragsverandering. Dus we moeten meer doen dan alleen kennis zenden. One size fits all, hè? Dus we gaan een training uitrollen en die geldt voor de hele organisatie. We gaan de hele organisatie trainen op de AVG, bijvoorbeeld. Dus we gaan ze kennis zenden, maar we vergeten daadwerkelijk ook te kijken naar de risico's en hoe we ook misschien moeten gaan kijken naar waarom gedragingen bestaan en hoe we die specifieke gedragingen dan in de toekomst kunnen gaan aanpakken. Dus het is tijd voor een mensgerichte methode. En een mensgerichte methode, toen we hier mee aan de slag gingen, we zijn 3 jaar geleden zijn we begonnen bij het ontwikkelen van de methode, hebben we een aantal uitgangspunten hebben ons voorgenomen. Belangrijk is dat uiteraard natuurlijk de mens centraal moet staan. Uiteindelijk moet de mens de sleutel vormen naar effectieve informatiebeveiliging en met specifiek gericht op dat gedrag. We willen werken op basis van data. Uiteindelijk is de data is leidend voor datgene wat we in de toekomst, waar we in de toekomst mee aan de slag kunnen gaan binnen het programma. En ontzettend belangrijk is dat uiteindelijk dus gedrag, verbeterd gedrag of veilig gedrag het eindresultaat zou moeten zijn. En niet zozeer het overdragen van kennis. Waarbij we wel meenemen, en dat is ontzettend belangrijk om in ons achterhoofd te houden, is dat security awareness en het overdragen van kennis wel een van de belangrijke randvoorwaarden is om uiteindelijk gedrag te kunnen gaan verbeteren. De methode hebben we genoemd de Resilient Workforce methode. En uiteindelijk zegt dat natuurlijk, hè, daar zit natuurlijk al heel veel in opgesloten. Hè. Uiteindelijk gaat het erom dat we de mensen binnen de organisatie en de organisatie als geheel zo weerbaar mogelijk gaan maken. Door een juist samenspel van technologie, een stukje processen en uiteindelijk natuurlijk de menselijke factor. Maar om te beginnen en om te weten hoe we daarmee aan de slag moeten gaan, gaan we dat onderzoeken. En dat doen we door een traditionele risicoassessment, waardoor we gaan leren waar risico's zitten, maar ook nog veel belangrijker, waarom bestaan die risico's? Daar gaan we straks ook even wat dieper op in nog. En om te zien waar specifieke gedragingen bestaan, is het belangrijk om in die assessmentfase ook te gaan simuleren. Soms kan dat volstaan met een e-mail, soms is dat een mystery guest visit. Soms is dat misschien wel een van een kwetsbaarheidsonderzoek op specifieke systemen. Dat kunnen verschillende zaken zijn. Als we die informatie bij elkaar hebben, dan hebben we onze eerste dataset te pakken en zijn we in staat om een maatwerkprogramma, een maatwerkcurriculum te gaan bieden aan medewerkers. En dat maatwerkcurriculum, dat is belangrijk, want iemand die een hoog kennisniveau heeft of specifieke onderdelen wil je niet gaan vermoeien met introductietraining. Iemand die een lager kennisniveau heeft, wil je niet gaan frustreren met stof die te moeilijk is om te begrijpen. Dus iedereen heeft zijn eigen instapniveau. En daar moeten we rekening mee zien te houden om zo lang mogelijk gedurende het programma die engagement hoog te houden. Vervolgens gaan we naar de direct fase, de derde fase. En dat gaat veel meer over die specifieke gedragingen die blijven bestaan nadat we gesimuleerd hebben, getoetst hebben, getraind hebben, kennis over hebben gedragen. Kan het altijd bestaan dat gedrag, dat restrisico op gedrag blijft bestaan? En dan gaan we verschillende kortcyclische campagnes inzetten om die specifieke gedraging in specifieke doelgroep aan te pakken. En uiteindelijk wil je dat natuurlijk gaan verduurzamen. En verduurzamen is zoveel dat we het gaan vastleggen in een stukje organisatorische context waarbij we mensen in hun rollen gaan opnemen wat hun verantwoordelijkheden zijn ten opzichte van informatiebeveiliging. Dat kan zijn met simpele taakbeschrijving en dat kan je zover doortrekken tot aan het vaststellen van KPI's. Als we de methode hebben gekozen en we willen met elkaar aan de slag gaan, is het ontzettend belangrijk om een doelstelling te gaan formuleren. Er zijn nog steeds ontzettend veel organisaties die ik in de afgelopen jaren ben tegengekomen waar het überhaupt ontbreekt aan een hele duidelijke doelstelling op het gebied van informatiebeveiliging. Laat staan dat er subdoelstellingen zijn geformuleerd op security awareness en gedrag, of op security monitoring, of op business continuity management. Dus als we die centrale doelstelling ophangen aan een corporate doelstelling, is het ontzettend belangrijk dat die security awareness en gedragsdoelstelling binnen het programma ondersteunend is aan de security doelstelling die er is. In dit geval bijvoorbeeld een werkomgeving creëren waarin men zich enerzijds bewust is van cybersecurity, hoe we werken, wat er verwacht wordt in veilig gedrag en dat we dat zichtbaar en meetbaar maken in de praktijk. Dus
dat we door middel van simulaties, door middel van onderzoeken, door middel van assessments continu kunnen blijven aantonen dat dat wenselijke gedrag in de praktijk wordt gebracht. Ten einde natuurlijk risicovol gedrag tot een acceptabel minimum te gaan brengen. Die doelstelling die nemen we mee in een, noem het een werkgroep, noem het in een cross-functioneel team. En we gaan met die doelstelling aan de slag. En dan is het ontzettend belangrijk dat je jezelf gaat organiseren. En daarmee moeten we rekening houden met de verschillende afdelingen. Elke afdeling heeft zijn eigen risico's. Elke afdeling heeft zijn eigen gedragingen. Dus elke afdeling zou je ook op een andere manier moeten benaderen. Dat betekent ook dat die afdelingen een plek moeten krijgen in die werkgroep die zich bezighoudt met security awareness. En daar ga je verantwoordelijkheden in beleggen. En als die afdelingen niet zozeer zich beperken tot die ene afdeling, maar dat dat afdeling overstijgt. Hè. Denk bijvoorbeeld aan teams, grote teams die zich bezighouden met reorganisaties, of teams die zich bezighouden met carve-outs, of wat we nu nog steeds vaker zien, teams die zich bezighouden met development, hè, de DevOps teams. Dat betekent dat die verschillende groepen, verschillende dynamieken kennen, verschillende risico's met zich meebrengen en dus ook verschillende gedragingen met zich meebrengen. Dat betekent dat je dus verschillende programma's, dus je zeg maar jouw security awareness en gedragsprogramma anders zou moeten gaan insteken per groep. Het is ontzettend belangrijk om dat helder te hebben en op daarop te sturen. Als we vanuit die teamsamenstelling de doelstellingen hebben, we hebben de teamsamenstelling, dan gaan we plannen. Het is ontzettend belangrijk om goed voor te bereiden. We zeiden het net al, begin met het stellen van de doelstelling. Dus zodra we die doelstelling hebben, gaan we er echt aan vasthouden. Want die doelstelling zorgt er namelijk voor dat alle activiteiten en de plannen die we erna maken, dat we die kunnen rechtvaardigen. Want die doelstelling is namelijk geformuleerd, die is geformaliseerd. Op basis daarvan kunnen we aan de slag. De assessmentfase, net al even kort over gehad, daarin gaan we kijken naar een stukje kennis, houding en gedrag ten opzichte van informatiebeveiliging. Deel daarvan kunnen we geautomatiseerd testen door middel van surveys, maar die zijn beperkend van aard. Die beperken ons in uiteindelijk de daadwerkelijke bevindingen die we erop kunnen baseren. En we willen voorkomen in het proces dat we aannames doen. Dus gaan we een aantal zaken toevoegen. Denk er bijvoorbeeld aan desk researches, recente incidentverslagen die binnen de organisatie hebben plaatsgevonden. Maar ook daadwerkelijk het simuleren daarvan. Wat interessant is, en die vraag is onlangs bij ons geweest, en dat hebben we toegevoegd aan het Security Awareness programma, is om te kijken van, wat is nou, kunnen we de informatie die boven water gehaald wordt door middel van een BIA en een privacy analyse, kunnen we die meenemen in security awareness campagnes om uiteindelijk gedrag te gaan beïnvloeden? Ja, dat kan. Want in een BIA stel je namelijk vast in welke bedrijfsprocessen de impact het grootst is als er iets misgaat. Dat is ontzettend belangrijke informatie om zeg maar met die informatie een awareness programma gericht op gedrag in te gaan richten voor die belangrijke kritische processen. Zodoende kun je voor jezelf laaghangend fruit gaan creëren. Met die informatie gaan we dus de educatiefase in. En die educatiefase bestaat dus uit training, e-learning, maar ook workshops waar dat nodig is, etc. Dus er zijn verschillende elementen die je kunt inzetten om uiteindelijk zeg maar de juiste kennis over te brengen die op den duur moeten gaan leiden naar gedragingen. Het simuleren van datgene wat je denkt aan kennis heb overgebracht te hebben. En dat is belangrijk, hè? Want je denkt kennis overgebracht te hebben en je denkt dat dan de medewerker zijn gedrag gaat veranderen. Dat kun je alleen maar toetsen door te simuleren. Ontzettend belangrijke stap. En je ziet zeg maar hoe we door die verschillende stappen in het proces heen bewegen. Eén ding komt continu terug. Is dat we continu voet aan de bal willen houden door data te verkrijgen, het inzicht te houden en op die inzichten de voortgang te kunnen gaan meten om vervolgens door te kunnen gaan. En eventueel, waar het nodig is natuurlijk, een stukje van het programma aan te gaan passen. De direct fase, gaan we straks uitgebreider op in, maar de direct fase gaat echt in op het feit van, de restrisico's die blijven bestaan ten opzichte van gedrag. Hè. We zien bijvoorbeeld nog steeds mensen uit een, medewerkers uit een van de core applicaties, data eruit halen, in een Excel sheet stellen en die vervolgens versturen in de organisatie. Ja, waarom bestaat dat gedrag? Nou, misschien wel omdat die exportfunctie of die verzendfunctie in die applicatie brak is, omdat informatie niet aankomt of dat het lang duurt en dat die persoon dan niet hard genoeg of voldoende records kan verhandelen op een dag. Dus er kunnen allerlei redenen zijn waarom gedrag blijft bestaan. En dat gaan we onderzoeken. Dat kan door middel van ride-alongs,
waardoor je daadwerkelijk met die persoon in gesprek gaat en uit gaat vragen van, joh, waarom werk je nog op deze manier? Want dit zou de standaard moeten zijn. En dat gaan we, daar gaan we achter komen. Om uiteindelijk met al die informatie, als je die cycli een paar keer hebt doorlopen van assess, educate, verschillende simulaties en die gedragscampagnes, kom je op een gegeven moment op een punt aan dat je dat kunt gaan borgen in je organisatie. En dan gaan we die systeemfase in. Nou, we hebben een hoge overplanning. Voor misschien lastig te lezen, maar als het goed is gaat het scherm nu automatisch groot worden. Is het ontzettend belangrijk om je jaarplanning vooruit te zetten. Dus als we die grote stappen, die gaan we steeds fijnmaziger maken. En het vasthouden en koers houden aan die planning, die is namelijk ontzettend belangrijk. En wat ik daarbij continu weer mee wil geven, is als je die stappen doorloopt, is dat je aan het einde van elke fase eigenlijk een soort van je reflectie, continu die checks en balances blijft inbouwen of je nog de juiste voortgang meet. Want vergeet niet, we hebben ergens een doel gesteld. En op dat doel, daar willen we op afvaren. Dat is onze stip op de horizon en daar willen we continu weer aan de slag gaan. Als we onze planning hebben, we weten welke activiteiten we gaan uitvoeren, we hebben die doelstelling neergelegd, dan is het prettig dat we iets in handen hebben dat ervoor kan zorgen dat we koers gaan houden. Uiteindelijk hebben we besloten om zelf een maturity model te ontwikkelen die een aantal dimensies toevoegt aan de reeds bestaande modellen die er al waren op het gebied van security awareness. Dus een stukje risk-based behavioral, even behavioral en risk-based onderdeel op niveau 4 wat je ziet en uiteindelijk het sustainstuk. En dan gaan we ook steeds verder kijken hoe we security awareness campagnes kunnen laten integreren, bijvoorbeeld in bestaande technologielandschappen. En zo zie je dat je steeds meer ook richting een aantal automatismes moet gaan komen om uiteindelijk gedrag te gaan verduurzamen. Want een deel van ons gedrag is ontstaan door de jaren heen. Hè. De afgelopen jaren hebben we onszelf aangeleerd of is ons verteld dat we ons op een bepaalde manier moeten gaan werken. Maar de tijd van nu, de evolutie die gaande is, die zorgt ervoor dat we onze gedragingen moeten gaan aanpassen. Ja, en daarvoor moeten we dat gaan herhalen, net zo lang herhalen totdat dat erin gaat slijten en dat we dat nieuwe gedrag nieuw verworven gedrag als normaal gaan vinden. Nou, dit maturity model zegt niets over het feit van, nou, we zijn nu, als we op niveau 4 zitten, zijn we super veilig. Want dat is vaker de fout die wordt gemaakt met maturity modellen. Dan krijg je namelijk zeg maar een soort van perception gap versus reality gap. En de realiteit zegt namelijk van, hey, er loopt nog steeds een hacker binnen. We worden nog steeds gemystery guest, et cetera, et cetera. Dit is niets meer dan een leidraad om koers te houden. Alleen de data die we verkrijgen achter de controls die hierin zitten, die zijn wel ontzettend relevant. En daarnaast is het ontzettend goed middel om te laten zien aan bijvoorbeeld je ISO-auditor of iemand die een NEN-audit komt doen of je bio-audit komt doen om te laten zien van hé, dit is de wijze waarop wij koers houden op het gebied van security awareness en gedrag. Zoals gezegd, restrisico's blijven bestaan. Dat is iets wat door ons hele werkveld heen gebeurt als het gaat om informatiebeveiliging. Dus echt niet alleen op security awareness, het gebeurt op alle domeinen. De vraag is alleen, wat doen we eraan? We kunnen een aantal zaken natuurlijk gaan doen. Hè. We kunnen natuurlijk een risico gaan accepteren. Nou, prima, dan laten we het zo. Maar we kunnen er ook voor kiezen dat we bepaalde risico's dus niet accepteren. Denk daarbij weer eventjes aan die groep. Die risicogroep die we hebben gedefinieerd. Misschien wel uit informatie vanuit de BIA. Maar die risicogroep die we hebben gedefinieerd. Waar nog steeds risicovol gedrag blijft bestaan. Dat is een groep waar dus direct mee aan de slag gegaan moet worden. En dan kom je op het punt dat je gedrag wil gaan veranderen. Nou, ik ga hier niet al te lang bij stilstaan, want hier heeft Inge natuurlijk al uitgebreid naar gekeken. Maar wat ik even wil aanstippen is dat wij van mening zijn dat de motivatie bij de meeste mensen zo is dat ze het juiste willen doen. Mensen willen niet graag betrokken zijn bij een security incident. Willen niet graag betrokken zijn bij fouten die ze maken die uiteindelijk ergens op termijn de organisatie gaan schaden. En natuurlijk zijn er mensen die slecht gemotiveerd zijn, die andere intenties hebben. Dat komt wel eens voor in reorganisaties en dat soort zaken. Maar als je weet dat je in een reorganisatie zit, weet je ook dat je daar je campagne op zou kunnen aanpassen. Belangrijk is dus om zoveel mogelijk te gaan focussen op het stukje ability and trigger. Dus als het gedrag bestaat uit motivation, ability and trigger, waarbij we ability and trigger gaan vertalen als zijnde de moeilijkheidsgraad om bepaald gedrag te vertonen. Dus hoe word ik door de organisatie in staat gesteld om bepaald gedrag te vertonen? En de prompts en de triggers op welke manier en hoe word ik door de organisatie geïnformeerd om bepaald gedrag te vertonen? Als we die twee
op een goed niveau gaan brengen, dan zien we dat de motivatie sneller wordt aangesproken om veilig gedrag te gaan vertonen. Ik heb net al aangegeven dat we de afgelopen jaren ontzettend veel geld hebben uitgegeven aan technologie. Nou, het voordeel is dat, denk ik, heel veel mensen die ook kijken en die luisteren ook uit de technologie komen. Als we bijvoorbeeld kijken naar ons technologielandschap, dan zijn dat ontzettend mooie instrumenten die we zouden kunnen inzetten om gedrag, veilig gedrag, te kunnen gaan stimuleren. Laten we even een voorbeeldje pakken, bijvoorbeeld met veilig werken in Outlook. We hebben daar de mogelijkheid om alle e-mails die van buiten afkomen binnen te laten stromen in een inbox door middel van zo'n mooie gele balk die zegt: let op, deze e-mail komt van buiten uw domein. Stel nou voor dat er aan die e-mail ook een attachment vastzit. Die attachment die wil de medewerker openen. Vervolgens wordt de tweede prompt die wordt laten zien. En daar wordt weergegeven: u staat op het punt om een attachment te openen van buiten uw organisatie. Klik hier om door te gaan. Of klik hier om de e-mail door te sturen naar uw security afdeling voor verdere controle. Wat je ziet is dat we twee triggers inbouwen. Namelijk de gele balk en die disclaimer die oppopt op het moment dat die attachment geopend wil worden. En we nemen de moeilijkheidsgraad volledig weg om een mogelijk kwetsbare e-mail te melden aan de security afdeling door een klik hier knop te brengen en die e-mail die gaat rechtstreeks naar de security afdeling of naar het SOC voor verder onderzoek. Op die manier ben je in staat om sneller dat veilige gedrag aan te spreken. Dus zo zie je dat je technische hulpmiddelen kunt gebruiken op veilig gedrag. Ander voorbeeld is phishing. Als we kijken naar organisaties bijvoorbeeld een SOC gebruiken of een intelligente firewall gebruiken. En we zien bijvoorbeeld dat er veel e-mails op ons afkomen naar verschillende e-mailadressen vanuit verschillende IP-adressen. Dat zou kunnen duiden op een phishing campaign. Kun je twee dingen doen. We kunnen kijken hoe effectief ons spamfilter is. We gaan lekker lui achterover kijken en we gaan vertrouwen op de technologie. Of we pakken die informatie op en we gaan onze medewerkers informeren. Beste medewerkers, let op, er is mogelijk een phishingcampagne aan de slag op onze organisatie. We willen u vragen om extra alert te zijn de komende periode op mogelijke phishing-e-mails. Zo ga je de medewerker ga je betrekken bij informatiebeveiliging. Op het moment dat ze iets melden, en ook al is het geen phishing, altijd even netjes een berichtje sturen. Bedankt, ontzettend bedankt dat je meewerkt aan de veiligheid van de organisatie. Ook al hebben ze het mis. Nooit niets laten horen. Twee voorbeeldjes. Nou, we hebben een ontzettend grote reeks aan voorbeelden. Er is onlangs ook een artikel geschreven waarin we wat verder gaan op die verschillende technologische aspecten die we daarvoor kunnen inzetten. We hebben het al aangegeven. Belangrijk is om vanuit data te werken en vanuit data te kijken van hey, hoe kun je optimaal je security awareness en je trainingscampagnes inrichten. Ik geef altijd maar eventjes, ik heb het altijd eventjes over het feit van we zitten nu een tijdje, zijn we aan het werk en na een aantal jaren komen we erachter, we willen weer een opleiding gaan doen. Wat je veel ziet op het moment dat je een aantal jaren buiten niet hebt gestudeerd, dan moet je een toelatingstest doen. Op basis van die toelatingstest krijg je vrijstelling voor specifieke modules, ja of nee. Dat is eigenlijk ook hoe wij willen werken als het gaat om security awareness training. Voordat we gaan besluiten om specifieke kennis over te gaan dragen aan een medewerker, willen we eerst weten wat het huidige kennisniveau is. Gaan we langs een aantal domeinen gaan we dat toetsen. Er werd net al aangegeven, als je één element goed kan toetsen, is het wel de kennis van een medewerker. Door simpel te testen op een aantal vragen en de antwoorden die daarop gegeven worden. Op basis van de scores die hier terugkomen, bijvoorbeeld, we maken een regel aan in het platform waarin we zeggen van zodra je lager scoort dan 50% op het onderdeel incident reporting, word je enrolled in een basistraining incident reporting. En zodra je die training hebt afgerond, ga je naar het volgende level op dat vlak. Maar aan de andere kant werkt het dus ook zo. Op het moment dat je 75% of hoger scoort, of misschien wel 100% scoort op incident reporting, word je alleen geconfronteerd met een simpele toets of met een simpele questionnaire op het gebied van incident reporting. Om even op te frissen. Dus zodoende kan een medewerker zichzelf vrijwaren van training en uiteindelijk zijn we zelf in staat om zoveel mogelijk maatwerk te gaan bieden aan die medewerker. Nou, wat hierbij natuurlijk van belangrijk is dat je de content tot je beschikking hebt, hè? Dus de trainingscontent. Dus op het moment dat je aan de slag gaat, zorg dat je een platform kiest die ruim en meer dan voldoende content biedt.
Houd rekening met de talen, houd rekening met de tijd, de trainingstijd. Hè? Want op het moment ontzettend veel organisaties die we tegenkomen zeggen, ja, we willen heel graag met security awareness aan de slag. Oh ja, en die medewerker die krijgt 5 minuten per maand om te trainen. Want meer tijd heeft hij niet. Ja. Ja, dat zijn zaken waar je rekening mee moet houden bij het vaststellen van het type content die je gaat aanbieden aan de medewerker. Er is ook zoiets als, wat we net aangaven, we kijken naar de kennis en houding. Of we kijken naar kennis, maar we kijken ook naar houding en gedrag. En daarvoor zit in het platform, kijken we naar een zogenaamde culture survey. Maar het gaat veel meer over gedrag dan over cultuur. Dus we moeten hier niet de misvatting gaan hebben dat we de cultuur van een organisatie willen veranderen. Nee, wat we willen doen is een security cultuur gaan, een soort van establishen en onderdeel gaan maken van de dominante cultuur, om het zo te zeggen. Daarmee kijken we naar een stukje attitude, dus de houding. Hè? Dus geef mijn organisatie, vind mijn organisatie informatiebeveiliging belangrijk. Maar ook zaken als, ben ik inderdaad degene die iemand aanspreekt die hier niet hoort te zijn? Hè? Even indachtig het stadskantoor Utrecht. De kennis, een stukje communicatie. Hoe is de informatievoorziening rondom informatiebeveiliging naar mij als persoon? Weet ik hoe en wanneer ik compliant ben aan de regels die gelden binnen mijn organisatie? Welke normen gelden er? En voel ik mij verantwoordelijk voor informatiebeveiliging? Nou, wij begrijpen als geen ander, op het moment dat je dit alleen maar survey-based doet, dat je het risico loopt dat je biased bent. Hè? Dus dat je een vooringenomenheid krijgt omdat mensen de juiste en de wenselijke antwoorden geven. Daarom is het ontzettend belangrijk om dit daadwerkelijk ook te ondersteunen met simulaties. Om uiteindelijk gedrag te gaan beïnvloeden, is het ontzettend belangrijk om voor de medewerker te weten van, hey, maar wat zijn nou die elementen die mij die daadwerkelijk zeggen of ik hoe groot het risico is dat ik vorm voor mijn organisatie. Nou, daarvoor kijken we naar een aantal zaken die we continu testen. Belangrijk is om vooraf te bepalen van, hey, wat is ongeveer de risk norm die ik aan wil houden. Hè? Dus onder welke score moet dat tellertje blijven zitten. Die risicofactoren die worden gevormd door een aantal zaken. Allereerst de training. Dus hoe score ik op mijn training? Dat is een van de elementen die bepaalt hoe mijn risicoprofiel er als medewerker uitziet. Uiteindelijk kun je dit natuurlijk naar een afdeling trekken of naar de organisatie als geheel. Maar veel interessanter is het natuurlijk voor die medewerker specifiek. Want als ik bijvoorbeeld niet de kennis heb, is het ontzettend lastig om gedrag te vertonen. Hè? Om bepaald gedrag te vertonen, hebben we net gezegd. Kennis is niet de doelstelling, maar uiteindelijk is kennis wel een randvoorwaarde om bepaald gedrag te vertonen. Vervolgens hebben we het element behavior aan de linkerkant. Behavior gaat van, hey, hoe gedraag ik mij op het moment dat ik een phishing mail binnenkrijg? Hoe gedraag ik mij op het moment dat er een mystery guest visit is? Hoe gedraag ik mij, nou, et cetera, et cetera. We kunnen verschillende vormen van gedrag hier gaan bedenken. En dat wordt daar gemeten. Dan hebben we iets als de jobfunctie. In de Active Directory groepen of als je G Suite gebruikt, kun je vastleggen in welke groep iemand zit en wat voor functie iemand heeft. De functie kan ontzettend bepalend zijn voor het risicoprofiel dat hij of zij meebrengt van de organisatie, of hij dat nou wil of niet. Een CEO bijvoorbeeld, of iemand die op C-level werkt, zal sneller vatbaar zijn voor bijvoorbeeld CEO-fraude. Dus dan weet je dat je op dat vlak specifieke training gaat aanbieden die daaraan gerelateerd zijn. Dan hebben we de exposure kant. De exposure kant is een interessante. De exposure kant pakt eigenlijk de zakelijke e-mailadressen die wij kennen ten aanzien van het Security Awareness programma. Dus de e-mails die bekend zijn. En dat gaat eigenlijk op zoek naar zogenaamde business email compromise. Dus dat is eigenlijk een soort van crawler die constant op de achtergrond gaande is. En constant alert is om te kijken van, hey, zie ik dit e-mailadres terug in een Have a Bipone database of ergens op het dark web. Nou, je kunt je voorstellen op het moment dat dat het geval is, hè, dus dat een e-mail daarbij betrokken is, een e-mailadres daarbij betrokken is, dat direct invloed heeft op het risico van de organisatie. En dan hebben we als laatste nog de booster. En de booster is iets wat we zelf kunnen instellen, maar wat we ook door het systeem kunnen laten bepalen. Wat doet die booster eigenlijk? Je kunt je voorstellen dat iemand die dagelijks in een van de kritische bedrijfsprocessen van de organisatie werkt, dus en privacygevoelig of bedrijfsgevoelige informatie verhandelt, dat die op het moment dat daar met die account iets mis is, dat een hoger risico vormt voor de organisatie met een hogere impact als het daadwerkelijk misgaat. Op die manier
zou je op die persoon of op die medewerker of op die groep medewerkers die risk booster wat hoger kunnen zetten. Dat leidt ertoe dat je strengere eisen gaat stellen aan de training en ook strengere eisen gaat stellen aan de type simulaties die hij of zij moet kunnen doorstaan. Zodoende ga je ervoor zorgen dat je een juist trainingsprofiel, maar ook een juist gedragsprofiel gaat creëren bij uiteindelijk de medewerker van in kwestie. Ter afsluiting. Ik zie dat ik voor het eerst in de, volgens mij de eerste in mijn leven, redelijk binnen de tijd blijf. Dus dat is mooi. Een aantal tips ter overweging die je mee kan nemen. Ik ben zelf ontzettend fan van Stephen Covey en met name de denkwijze voordat je aan een project begint. Hè. Dat is always start with the end in mind. Dus stel een duidelijk doel en hou daaraan vast. Hè. En stem die doelstelling af, zorg dat die geformaliseerd wordt en zorg dat je dat je stip op de horizon werkt waar je naartoe gaat werken. Want alles wat je daarna doet, moet in dienst zijn van het doel. Alles wat niet dat doel dienend is, ja, moet je heel goed overwegen of je dat wel wil gaan doen. Kies een methode. We hebben net een methode uitgelegd. Dat is een methode die je zou kunnen kiezen. Maar hou eraan vast. Want gedragsverandering kost echt tijd. We hebben net al verteld, het heeft ontzettend veel jaren geduurd om zeg maar, dat we de gedragingen vertonen die we hedendaags vertonen. Als we daar veranderingen willen aanbrengen, dan moeten we daar de tijd voor nemen. Want we hebben namelijk nogal wat elementen waar we op in moeten spelen om dat gedrag daadwerkelijk te kunnen veranderen. En dat doen we niet in één jaar. Dus op het moment dat je hiermee start, hou rekening alvast en hou in je planning ook rekening met het feit dat je in je eerste jaar echt gaat werken aan kennis en een stukje simulatie in jezelf inzicht gaan verschaffen om vervolgens in jaar twee en de jaren daarna daadwerkelijk op gedrag te gaan focussen. En natuurlijk kom je er altijd aan toe om ook in dat eerste jaar specifieke, kleinere, wat meer eenvoudigere gedragingen te gaan veranderen. Omdat je dat kunt activeren met een technische maatregel. Of omdat je dat kunt activeren met een snelle policy. Of een simpele communicatieboodschap, wat we al die tijd niet aan gedacht hebben. Maar dan moeten we wel inventariseren met elkaar. Data, inzicht en tooling zijn je allerbeste vrienden. Vergeet dat niet. Maar medewerkers maken uiteindelijk het verschil. En specifiek het gedrag van je medewerkers maken het verschil. Dus we hebben het net al even aangehaald en Inge is er ook al kort op ingegaan. Maar zeg maar de term dat de mensen zwakste schakel is in informatiebeveiliging. Ja, laten we daar sowieso mee stoppen om dat te gaan verkondigen. Want daarmee zeggen we eigenlijk medewerkers doen hun werk niet goed. En we moeten dat veel meer naar onszelf kijken. Wij zijn met elkaar, iedereen die luistert, iedereen die in dit vak werkzaam is, wij zijn de experts. Dus wij moeten ervoor zorgen dat we die medewerkers goed opleiden, goed meenemen en daadwerkelijk betrokken houden in datgene wat we uiteindelijk van ze verwachten. En data en inzicht en alles wat ze doen en een stukje tooling kunnen daar ontzettend goed bij helpen. En verdeel je organisatie in logische risicogroepen. En ik zei het net al, denk verder dan de afdeling alleen. Dus hoeven we niet al te lang bij stil te staan. Maar wat ontzettend belangrijk is op het moment dat je je risico's in je organisatie onderkent, dan is het ook veel eenvoudiger om te besluiten met elkaar welke risico's je wil gaan aanpakken met elkaar. En tot slot, focus op gedrag. Want gedrag is echt het enige menselijk element dat uiteindelijk invloed heeft op de risicoreductie. Dank jullie wel voor de tijd en vooral voor de gelegenheid. En ik zie jullie graag een andere keer terug. Melvin, dankjewel. Fijn dat je hier op veilige afstand staat. Los van de vragen kregen we ook een compliment binnen voor zowel jou als voor Inge van Arash Ramani. Geen vraag, dankjewel, maar compliment. Arash. Fijn om te zien dat PVB dit heeft georganiseerd en dat Inge en Melvin tijd vrijmaken. Ook vooral omdat het een belangrijk onderdeel is, los van de techniek. Absoluut. Ik had zelf nog een vraag over een van je laatste takeaways. Wat zou nou een mooie security awareness doelstelling zijn voor een bedrijf? Een bedrijf wat misschien nog niet heel ver is met awareness, wil beginnen. Waar zou zo'n bedrijf mee kunnen starten om als doel te stellen? Ja, wat we eigenlijk al aangaven is, ook al begin je net, stel nooit security awareness als doel. Want dat betekent namelijk ook, wij zeggen altijd even gekscherend, datgene wat je vraagt is datgene wat je gaat krijgen.
Dus op het moment dat je security awareness als doel stelt, dan zal daar ook je programma stoppen. Dus het is belangrijk om vanaf dag 1 al te focussen bij welke gedragingen verwacht ik. En ja, Inge heeft net al een lijstje opgenoemd. Hè. Heel concreet maken. Wat is je wachtwoordbeleid? Hoe ziet dat eruit? Ja. Twee-factor authenticatie, et cetera. Maar ook inspelen op een stukje bewustwording. Want hiervoor kwam de vraag bijvoorbeeld van, ja, hey, maar er zit geen twee-factor op marktplaats. En daar zie je weer, mensen zijn over het algemeen vrij emotioneel van aard. Want de ratio zegt ons, hey, moeten we dan wel marktplaats gebruiken? Maar het is zo lekker makkelijk en het is leuk om tweedehands spullen te kopen, dus we nemen het risico. Ja. En dat gaat over gedrag. En ik denk dat je daar ook je doelstelling op moet gaan leggen. En ondanks, al doe je het voor het allereerst, focus op gedrag. Doelstelling moet op gedrag liggen. Ja. Je noemde net al lijstjes. Inge had een mooi lijstje. Je had een nog groter lijstje. Een wat kritischere opmerking van Rob van Gansewinkel. Ligt het aan mij of zijn dit soort te volle matrices juist een van de redenen waarom mensen dit niet echt lezen? Nee, ik denk dat dat een heel goed punt is wat Rob aanhaalt. Ik denk, kijk, soms is het belangrijk en dat is met name voor mijn werk. Hè, op het moment dat ik iets overweeg en op het moment dat ik iets over wil brengen en op het moment dat ik bijvoorbeeld, in dit geval ging het over use case, is het voor mij ontzettend fijn om zaken uit te schrijven. Hè? Ja? Kijk, uiteindelijk ligt de intentie van zo'n matrix is, hey, op het moment dat we met elkaar een use case bedenken, aan zo'n use case komt op een gegeven moment komt daar een playbook uit naar voren van hey, dit is datgene wat we zouden moeten doen. En mijn appel daar zou zijn, zorg nou voor dat je dat stukje, dat eigenlijk dat laatste blokje aan de rechterkant, ga dat nou integreren in jouw bestaande playbooks. Okay. En dan heb je de hele rest van die matrix heb je niet nodig. Want al die use cases die beschrijven Mitre en al die frameworks worden, die beschrijven dat allemaal al voor je. Ja, ja. Maar goed punt. Oké. Okay. nog een vraag van Wilbert. Hoe dicht zit nou de gap tussen knowing en doing? dat is lastig. Dat moet je echt gaan ervaren. En dan wil ik niet een heel politiek antwoord gaan geven. Maar... Ja, laten we even teruggaan naar even iets wat ons in ons dagelijks leven allemaal bezighoudt. Hè? We weten allemaal dat we redelijk dat het goed is om gezond te eten en regelmatig te sporten. Ja, uiteindelijk ligt het aan jou dat je dat daadwerkelijk gaat doen. Ja. En soms is dat een externe motivator die jou daarbij kan helpen. Bijvoorbeeld je vrouw die zegt, kom eens van de bank af. Dat soort zaken. Maar uiteindelijk is dat echt heel erg contextafhankelijk. En dat is ontzettend vervelend. En daarom dat ik ook helemaal in het begin zei, dat gaat ook over technologie. En dat is net als met security awareness. Er is geen silver bullet. Er is niet één antwoord op al die vragen. Dat moeten we echt gaan onderzoeken. Oké, okay, dankjewel. Als jij nog één keer kan klikken, dan... Zeker, dat kan ik, want dat heb ik net ongeveer 26 keer gedaan. Kijk. Dan zien alle onze kijkers wanneer de volgende webinar is van PVB. Die is op 4 mei. Gaat over kwetsbaar internet aanvalsvlak. Ook daar hebben we twee mooie sprekers voor gevonden. Ik wil iedereen hartelijk danken voor het kijken. Hou onze website in de gaten. Daar zal je nog een nieuwsartikel terugvinden. Waarschijnlijk volgende week. Waarin we nog wat vragen beantwoorden waar we nu geen tijd voor hebben. En ik wens iedereen nog een fijne dag. Fijne avond allemaal.